wil ik vertellen over mijn amper zus verrijzeld. En een echte socialist. Die bestond niet meer, maar hadden we toen, die tijd, wie ik hem gekend heb, als kind, de jaren 50 en 60 van de vorige eeuw. En een mens die niks op had met de kerk, het instituut. Ik wil nog zeggen, bij mij komt geen zwaar ook het huis binnen. Terwijl aan de andere kant zijn vrouw, Hama, Mieke, Dassen. De keer de boesjes opstak in een kolennummer. En beide, als lieve dier, Maria, met de kinderen, de kleinkinderen. Maar daar had er geen problemen met. Hij waardeerde dat. Maar met de pastoors en dat hele katholieke gedoe had er niks op. Ik kon geen werk, wie nog jonger was. Omdat alleen naar de kerk ging. Maar zag ik geloof nog liever 20 kilometer op en neer dan werk. En afhankelijk te zien van dat soort lui. Dat was een socialist. En ik zie hem nog in zijn zetelen zitten in begin jaren 60, wie televisie kogen. En hoe we nog kijken als hij had gedronken had, het drupje te veel op had. En de politiek, wie de KVP op de televisie kwam. En wordt al opstandig. Dat jankt en de promptebak leed er langs zijn kin af. En ze spelen erin in de kolenkit. En dan keek er op de televisie, hoe we eigenlijk niet zo over snapten hoe wie mogelijk was. En dan zagen die lui daar, die katholieken, en of spreken over het onrecht en God en al die dingen meer. En dan zag ik, kom eens maar uit die kist hoor, kom eens uit die kast. Komen en dan goed al met zijn scholen pantoffel op de televisie. En Hama moest hem dan bedaren en zeggen, jij toch goed, die kennen dat niet goed, het is de televisie. En ja, het was een man die alles deed voor Hama. Want Hama kon niet meer lopen en hij zat gebonden in de stoel. Dat deed de was, dat deed de commissies, hij schelde de eerappelen. Hij stookte de kachel op. En een maand ik me herinner, ik me rappelleren en een goeie mens. Die stond voor zijn standpunten. En moet veel waardering voor had. Zelfs met de maan, de andere ramp, de Dwight Peters, die woonde aan de andere kant in hetzelfde huis. Wat een katholieke mens waren en 3 keer per dag naar de kerk ging, maar daar had er geen problemen met. Ze kosten elkaar als mens waarderen. En spraken nog niet over geloof of over dit of dat. Maar zus had zijn stelling en had niks op met Duitsers en had niks op met bestuurders. En dat was zijn standpunt. Hij is gestorven in 1972. Maar ik herinner me een mens met klacht. Dat je opgebleven.
dat was geen zon.